Donar speelt morgenavond de eerste wedstrijd van de halve finales van de play-offs in de Dutch Basketball League. Tegenstander in Martini Plaza is Rotterdam, dat verrassend wist te winnen van Den Bosch. Donar kon na een drukke periode met Europees basketbal even rust nemen en zich goed voorbereiden op het slot van het seizoen. Het team van Erik Braal kijkt uit naar de play-offs. Veel zin in. Ik bedoel, play-offs, dat is uiteindelijk waar het einde van het seizoen ook wel is. Altijd mooi weer bij de play-offs, dat is ook leuk. En ja, het is een speciale periode altijd in het basketbalseizoen. Dus we kijken er echt naar uit. Je hebt dit jaar volgens mij alle wedstrijden gewonnen van Rotterdam. Gaat dat nog meespelen in de play-offs? Nee, want het is gewoon een nieuwe competitie. Dus we zullen weer vanaf wedstrijd 1 moeten staan. Belangrijk om ons niveau te halen. En ik denk dat het een leuke serie gaat worden. Je krijgt volgens mij vaak opmerkingen en vragen over van jullie winnen toch wel. Hoe ga je daar als coach en als team mee om? Nou, door dat een beetje te negeren. Ik bedoel, het is prima dat fans zo ernaar kijken of mensen van buiten. Wij moeten gewoon die wedstrijden spelen. We moeten 40 minuten vol gas geven. En dat gaan we doen. Arvin, je hebt een tijdje rustig aan kunnen doen. Hoe beviel dat? Dat beviel goed. Het was wel heel kort hoor, maar tegelijkertijd weer helemaal voorbereid op morgen. En jullie spelen tegen Rotterdam. Gaat 4-0 worden? Dat zullen we zien. We gaan in elk geval voor 1-0. Morgen is de eerste wedstrijd. En we moeten het gewoon wedstrijd per wedstrijd bekijken. En als 4-0 daar uiteindelijk de uitslag van is, dan is dat heel mooi. Maar goed, we zijn gewaarschuwd. Ze hebben Den Bosch verslagen, een goede prestatie neergezet. Dus we zullen op onze hoede zijn morgen. Rotterdam die won redelijk verrassend. Ben je dan ook bang dat ze die flow hier mee naartoe nemen? Uiteraard zullen ze hier met zelfvertrouwen naartoe komen. Dat is niet meer dan logisch. Maar goed, het is aan ons om te laten zien dat wij geen Den Bosch zijn en dat dit een andere wedstrijd, een andere serie wordt. Dus dat is een hele duidelijke taak, denk ik. De eerste wedstrijd in de play-offs is morgenavond om 7:30 in Martini Plaza. En het is nog niet uitverkocht.